vertel eens, we gaan niet te lang rond de pot draaien, denk ik. Hè. Vertel gewoon, over welke musical gaat het? Sneeuwwitje komt terug. Door jou voel ik me zweven. Door jou voel ik me leven. Door jou heb ik weer zin om door te gaan. Hou van mij, hou van mij. Sneeuwwitje, ja, dat is echt de start van alles geweest, zowel voor Disney, denk ik ook, als hier bij Studio 100, ook van Sprookjesmusicals. Dus het is echt het mooie eraan, vind ik, dat het heel authentiek is. En als je echt de originele versie gaat kijken, dat is echt prachtig eigenlijk. Hè? Het is echt wel een eer om in Sneeuwwitje te mogen spelen, want zoals iedereen het al heeft gezegd, de allereerste musical van Studio 100. Ja. We hebben Kleine Zeemermin samen gedaan, Daans, Red Starline, 4045, sterrecteur, sterartiest, allemaal samen. Ja. Dus ondertussen kennen we elkaar zo goed, dat dat allemaal vanzelf gaat. En dat is wel nodig als je zo lang en intens samen bent. Hij vindt zichzelf misschien niet een typische prins, maar ik denk wel, Jante, dat hem de goede prins gaat zijn. Hallo, zeg, het zal wel zijn. Hè? Hij ziet hem hier staan, met zijn haar. Ah, hier op. Is dat plezant? Als ik kon, ik nam de pruik mee. Ja, zeker. We gaan ze nog missen, denk ik, aan het einde van de show. En jullie cameraman lachten maar. Voilà. Nee, ja, ik bedoel, tuurlijk. Wie wil er niet zo'n prins naast zich hebben staan, toch? Is het iets waar je vroeger zelf ook naar gekeken hebt, zo, naar Sneeuwwitje? Zeker, maar ik was bang. Ik was altijd bang. Van wie waren jij bang, van de heks dan? Van het bos. Op een bepaald moment loopt Sneeuwwitje zo weg in het bos. Ja, klopt. En dan komen er allemaal echt gekke, enge ogen uit de bomen en weet ik veel wat allemaal. Ik was echt bang, hoor. Maar dan kwamen de zeven dwergen toen. Ik vind het wel cute dat jij bang bent. Ja, zeker.